De echte squal in Gietsjerk is een van de 4 voorbeeldsquallen voor het zogenaamde Next Level project. Bij een werk hier al met iPads, maar het lesaanbod is nog net altijd goed genoeg. Leerkrachten van onder andere deze squallen helpen mij om nieuwe methoden te ontwikkelen. Het eerste wat er gebeurt, een soort atelier vormen we dat. We hebben die leerkrachten bij elkaar en zeggen wat hij jim op jimsquallen nodig. Dat wordt inventariseerd en dan gaan heel wat specialisten ermee aan de slag. En de leerkracht kan in de praktijk weer uitproberen en zegt van dit bevalt wel, maar dit bevalt net. Dat nou weer heel oors doen. Dat we alle mogelijkheden die er dan komen en dat is zo mooi, die verbinding tussen de theorie en de praktijk. Er moet meer digitale lesstof komen en het moet ook specifieker zijn in de provincie. Maar er is nog een heger doel. Dat wij heel graag willen dat Liedsere squallen toch openblijven kunnen in Friesland. Zodat ben wat dichter bij huis in de squallen zitten kunnen. En als er dan ik onderwijs heeft met bijvoorbeeld een laptop of een tablet of een iPad. Ja, dan kan dat squaltje, als het goed oppakt, en ik geef het nou weer hebben de komende jaar, langer openblijven. Nou, dat zou een enorme boppenslag wezen. Hoe de nieuwe methodes de correct uitzien moeten, wordt het komende jaar duidelijk. Een groep experts uit het onderwijs en de digitale wereld zal daarmee aan de slag. Het doel is duidelijk. Dat ben meer een passend aanbod krijgen dan nou het geval is. En vooral op een Liedsere speelt dat. Als een leerkracht 3 groepen in elkaar had, zoveel niveaus. Dan is het heel moeilijk om al die bengarak te gaan. En dan zie je van, ja, als het saai is dat er bijvoorbeeld een videoverbinding is met een squallen, dat ze derde instructie wij herkennen, dan zou natuurlijk dat prachtig wezen. Op de echte squallen zullen de gearwerking heel nog zitten. Met elkaar delen en van elkaar leren dat je ook niet allemaal het wiel zelf uit hoeft te vinden. Dat lijkt me mooi.